schatje. Hey. Hallo. Ik ga zo. Dat je nou nog helemaal naar Friesland moet rijden, hè? Ja. Je lijkt wel gek. Nou, dat ben ik wel gewend, hè? Ga jij me missen vannacht? Oh, heel erg. Ik ga je om het uur bellen, goed? Hey, ga je het ze vertellen? Ja? Is afgekomen. En ze bleef een paar dagen. Ze had die belangrijke volleybalwedstrijd. Sneu. Oh, ja, wist u, Durb is een deal. Komt ze alleen nog of neemt ze nog eindelijk eens een keer een vent mee? Maar u is afgehakt, geen vriend. Dat wist ik wel. 22 hier en nog je vrijer. Het nooit van. Maar er wel een paar pakers is het bij je. Ze moet opzitten. De biologische klok tikt terug. Nou, een goeie. Kom net te let dus, nou. Bent. Ah, daar hebben we de meest begeerde vrijgezel van het dorp. Hoi Hans. Hast de glasje bier voor me? Ja, wie we dan maar nodig aan het wief, jong. Hè? Als het was net meer. Dan leidt al die hier op het beeld te verskimmelen. Dat regel ik zelf wel, dat had ik daar net beneden. Oh! Vrouw is een jonge ding, jong. Vooral die van die. Een wit hinder had een soort struien nodig. Zie je hem afkies nog vrij faam, net? Is deze kapitaalkrachtige kerel net wat voor haar? Nou, hebben we heel wat bier dat er is afgehaald. Is dat die uitwieben? Dan is dat keepje, die afgebaas. Hij had ten eerste wel een zuurtje verkering gewoon. Zelfs dat kon ze net eens aan. Hoe is het als mooi hem afgebeend? Ze hadden als les van hamstrings, hè? Heb je dat meisje? Sterker als je. Ze is in topvorm. Ja. Is afgebaas jouw dochter? Ja, hoe dat ze? Ik schreeuw voor de sportbelage. Ik ga Joenai de training en interview met haar. Retse Straatsma, aangenaam. Beertbaas. En, maar u hier zo lang op bewacht? Dat hoeft heel dan naar je. Doe kist wel met mij mee. Ik denk dat het afkant thuis is. Nou, is dat net wat... Doe kist ik wel bij hem zitten. Dat is wel verliedelijk. Hoe ik zelfs net om mij dit nog een nou. Nou, dan mag je in eigen potjes hier. Ja, ja. Nou, die vrouw kan goed eten hier, jongen. Hè? Nou, graag. Dan maar. Ken ik maar eten, ben je het? Doe is beter op die slagposten, maar dat is nooit te let. Kom, Retse. Neffens mij wil die band wat kappelen. Ja, dat is denk ik. Zit hier daar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die wijn. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zo wat ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Beppe, maak nog wat pudding, brei? Je kunt ook gewoon om een toetje vragen, Cynthia. Spreek toch niet zo van Fries, daar heb je allemaal niks aan. Nou, er zit wel eens een stevige kolom moest schreeuwen. Retse, jongens, maak het woord. Moest nog wat? Jongens, wat een file, er weer een ongemak.
sorry dat ik zo laat ben. Ga je nog wat oerlitten? Ja, dat leven. Hè? Retse? Hoe kost dat je zijn vanmiddag? Wij hadden ons na de training afsplitsen, dan ben ik nog zijn binnen. Nee. Ik wie op de gauw, want mijn oren oorspraak in het trog. En toen had je hem uit met het café mij om een jaar rennen. Ik kon wel mooi eten. Nou, dat wie leer van Heid. Hm? Oh ja, dat ben ik nog een keer. Kom, ik zul naar de geerkomsten. Geerkomsten? Lekker brobbel is je bedoelen. Net mij bemoeien. Lekker. Nou, dan ben ik weer. Wat wist op de tijd? In de geerkomsten om. En geen nijzitje, joh. Nee, 3 dat ze volle nog doen. Ik dacht, ken ik een roos. Nou, zal ik er dan wat in jitten? Meer en meer. Ja. Is afgedekt dus? Nee. Oh nee, vanzelf, die neemt de kans waar. Hé, die is mij retsen de hart op. Zo moet ik een jongen. En hij is veeboer, goed veebeslag. Nee, dat woont de merken. Nou, dan is de zaken nou weer vallen, kon je erg wel. Net afken nou haar eigen partner maar zitten, hè? Ach, wat partner. Een man had ze haar, een kerel. Nou, dan weet ik niet of die Retse wel een goede man is. Hij heeft net iets te veel homofiele trekjes. Een beetje... Klets altijd net zo uit de nekken vangen. Dat zou toch dadelijk van mama. Oh ja? Ik ken zeker meer twijfels, ja, uit. Hoe krijgt dit in hier? Flikkers? Ik roep ze van een kilometer afstand. Alleen al dat lopen van uw leur. Oh, gatten. Ik kreeg me recent in het door. En toen ik samen maar met poelvreemde mensen in de kamer. Oh, ik schrok me deer. Het zwet brutst me uit. Nou, ik hakkel een peerwilden en toen brutste me ik naar haast de bonken. Vriend, homo's ben ik mensen. Homoseksualiteit is de fout in de natuur. Al iedereen een lekker boord en is er maar op. Man, hou die fatsoen. Waar weet die Retse wel een homo? Retse is geen homo, dat zei ik toch? Homo's praten ons, ze rennen ons en ze roeken ons. En dan kroek ze op een kilometer afstand. En de Retse is een prima jongen. Hast du wel jongen moet afgeneemd, zeg? Hé? Nee, met de redden. Nou. Zei Jokie. Hoe koesen? Ja, ik kom hier wel. Als je die tenminste katoen haast. Laat rusten dan maar. Listen, Buster, there's no turning back now. You said? Dat ze dat pikt. Ja, ze moet mee. Hij moet tegen die vertrouwde kont aanslapen. Ik denk trouwens wel dat die Retse homo is. Ja? Ja. Ik bedoel, van sommige mannen merk je het niet, hè. Die zijn, die neem je een beetje in de maling. Die zijn niet zo nichterig. Maar volgens mij was hij wel gecharmeerd van jou. Ah, gauw op. Ja, Alhoewel, die Retse is wel een lekker ding, hoor. Hé, kom eens hier. Lekker dier. Hey. Hallo. Hey, helemaal niet. Oh, mensvierentraining. Ben, hij heeft hem helemaal op bed. Ja, hij had een vergadering gehad. En hartstikke wurg. Toen moest men maar vanzelf, dus ik kan net sliepen. Was het interview? Ja, leuk. En Retse? Ja. Rets is een hele leuke vent. Ik ken hem al heel lang, dus dat praat wel makkelijk. Ja. En hij schreeuwt goed. Zo, Retse... Een flikker wezen. Eier. Hoe zou het nou gaan, jou? Ik bedoel, 2 mannen met elkaar op bed. De seks bedoel ik eens. Wat weet ik daar nou van? En 2 vrouwenflikkers. Dat binnen lesbiennes geen flikkers. Dat klinkt raar als dat zei. Dat mag het zijn. Dat binnen homo's. Toch wel raar, hè? Ik bedoel, een vrouw met een vrouw op bed en... Hoe zullen die er nog aan met de seks? Dat weet ik net, maar net zulke rare vragen stellen. Jou die nog maar deel. Ja, daar wij gaan ook niet met te krijgen. Hè? Die Rets is... Wel een lekker ding. Maar ik dacht wel dat hij homo was. Ja. Retse valt heel dan alleen nog op mooie. Hij zit zelfs in het bestuur van COC Friesland al jaren.
Oh, nou, dit heet het maar net jaren. Dan ben je de rapengeer. Hij vindt het. Oh, natuurlijk. Laatst net zegt wat mooi, toeristen. Ik elkaar stief met het hondje en ze tuten elkaar plat op mijn bek. Ik word er misselijk van. Ik bedoel, jou, een meisje wil toch nijkommelingen hadden, dit is de natuur. Zij geeft dat, ik bedoel, een man gaat op jacht, een vrouw is vrijwillig en lokt en patsboom erop en erin. Ik bedoel, zij geeft dat toch, Joukie? En nou, twee lesbische vrouwen, die zoenen die Houd nou toch op van Ingemaljen. Ik wil sliepen. Bij mij blieft weten dat wij twee zonen ben, hebben dit niet van het homogedrag afmatten. Stel je voor, die ben komen thuis zitten zeggen van... hij tot mem, ik ben homo of ik ben... Lesbisch. Yep. Ik jerk bij de club. Surprise? Nee. Nee, ik had wel stocht. Ja, ik heb eens een keer een telefoongesprek van de jet. De doorstiep, sorry. Vind je het slim? Nee. Nee, joh. Nee, van mij is hij ook niet ingelijk. Maakt het mij niet uit. Maar Heid. Vertel je het aan je vader? Ja, hij moet het weten. En hij stil mij er net om het hoest. De rutskoppeljelk. Als je Sjoerd of Afke homoseksueel wegzwienen, dan kwamen ze er net erin als dat ik maar een oer. Man, praat toch geen onzin, het blijft toch je eigen been. Optreden, afstraffen die boel. Zij heeft de hielmasters met je stemke de won. Nou, Miguel Midel. En ik zal vannacht dromen over Afke en Reds en een hele regen pakensessers. Ik kijk even naar de haven met de bootje en haast. Blijf net al te lang voort. Ik wil dadelijk wel even fietsen, het is ook mooi waar. Fietsen? Ja. Daar ik net zo een auto. Ja, ik zo wel. Hè? Je bent wat pips. Ben je net al te halig? Of hast net goed slip? Nee. Ik heb alle prakkesages vannacht, mem. Wat zou mem ervan zeggen als ik lesbisch wie? Of hier mem dat al toch? Ja, ik had wel eens tocht, ja. Hopen dat het oer gaat zo, hm? Het gaat net oer, mem. Ja, ik had een woordje in vochtie, hè, maar het is... Het zit van binnenin, mem. Ik ga ommers nog verkering hoor, maar wie beheren? Ja, maar het is... Mijn zo'n 20e waard ik verliefd op Lotte, een collega. En doet zij hetzelfde voor mij vielde. Het wie alsof de vrouw voor mij iepen gong. Het vielde sa fantastisch, mem. Maar de skaat komt wie? Dat ik het Jim net vertellen koe. Net vertellen dorst. Net hier zo'n Sjoerd. Vind mem het slim? Ja, schat. Wat zegt u die alleenig viert hebben? Dat vind ik het allerslimste. Eerst het mij vertellen, maar... Nee. Want het niet mem geheim had verheid. En dat woe ik eerst net. Is hij nou nog niet vriendin? Nee. Lot en ik hebben een iete keer westen. Doe ik het uit. Ik voel zijn god, mem. Wie dat dus toch oorsprong wist? Wij dachten dat het zo druk is in Amsterdam, en maar dat volleybal en dat in de wegreis. Ik ga wel een
te horen aan de praatgroep van het COC met me. Doe pas hoe ik het echt accepteer. Daar is mijn relatie met Lotte ook al steken gaan. Want ze hoe mij, naar Jinta, naar het dorp. En Sjen ik mijn jeugd terugbracht hier en ik stelde het altijd maar weer uit. Want ja, ze viel haar boeteslet en dat begreep ik ook wel. Maar ze zei, ja, ik ben toch niet meer laatst of zo. Maar ik koe het net. Mem, ik koe het net. Het spijt me. Maar door bleef mijn eigen leven af. Ze is toch dat nooit vergeten? Nee. Wat doen we nou maar uit? Ja. Die zijn wel raar goed spelen. Ja, dat denk ik wel. Hij is heel dogs accepteren, maar te mij. Ja, nou een koorder, hè? Ja, dat was lekker. Hé, Jelke. Wat is er? Wat Sjen? 2000 kei. Stom gezicht, hè? Nou, misschien ben ze wel aan het vrijen. Ja, krijg ze bij vrouwen dan, keert dat ik zag. Waar wit binnen het wel lesbische kei. Ja, dat komt in de beste vrouw krijgelijke goed voor als in de meeste vrouw. Kletspraat. Als 12 vrouwen met elkaar vrijen willen, dan moet ze krijgen bij de kei onder de bollen. Zeg je dat nog een keer. Huh? Ja, dat is wel zo, maar soms is dat oors. Dan gaan ze leven in van dezelfde soorten. Ben je het? Us Afke. Die rets is in Heid, hè? Die had oorsneer een stamboekvee, wist dat wel? Die borken maar knap in de rijthoeken. We kunnen naast wel even Delft fietsen. Hoe liep het dat? Hè? Goed idee, of net? Nee. Mijn eerste vier. Nou, kom op horen in de stijgers. Hè? Hey, even een tredde gat en dan gaat er dat sliet jagen. Goeie jongen, Gerrit. Hey. Gerrit, dat is even een berenburger van mij. En Hans, jou zal de Gerrit meer van mij. Wat nou, hij is de vervalt, jongen? Ja, dat begint het op te likken. In de bruiloft al in zicht, jongens. Ja, dan was de keutel met skin heen. Nou, dat is wel een groot feest worden, denk ik. Dan was de bereiken hier. Een squaddenfeest. Beste jongen, die redt ze. Goeie familie, staanvriers. Welkom bij deze uitsturing die giet hoe de coming-out van homo's en lesbiennes en de problemen die ze daarbij ondervinden. Jongens, maar we nou net dit homo-gedochtje en dan zoet het er beroemd van worden net. Zep hem even een troogje. Als ook soorten mensen als jou is het een heel goed programma. Komt er wat lucht uit het boord dat je voor de kap had. Koos zelfs zo lekker niet in wezen. Derde met afket zeker uitmaken, hè? Kiet ons net in de jongen. Ach, hou je nou even stil, je zei jij we er om eens niet van. Voor mij zit die vindt die juist er weer, die is ik in dit programma. Ja, we graag bij beginnen. Het je net bij je meeten, ben je het? Street, wist dat nog? Het wie is in Street, ja. Dat weet ik nog. Is het vertrouwenspersoon des te vertellen koers? Of is het echt het idee dat hij in Iertje moest? Nou, misschien weet hij er wel, maar die die koers ken het, ben je het? Daar ben ik volst bang voor. Ois. Hoe is dat die dan? Wacht je. Nee, want ik de moed hier om het wel te vertellen. Doet ik uit huis gong. Had ik het wel voor het dadelijks verteld. Dat is ook wel een mooi moment. Ja. Dan ben ik maar weer uit. Ja, vies nee. Hoe vind je dat voor jou? Nou, die rotsen hoe je hem net met de zin.
Nou ja, je denkt toch niet dat je voor ons kunt beslissen wat we wel of niet mogen zien? Afke, die rets is een homo. Een flikker. Een strontstukken door. Nou en? Wat nou en? Ik ga die rets hier in de hoes stellen om... En doe hiest ik dan wel een interview mee. Ja? Nou en? Wat nou en? De zwiepen erop en sokken de Rusland en bloeden staan. Homo's? Binnen ek meesken, ja? Krekt als elke een. Nee, dat ben het net. Het is een andere soorten. Mijn lekker boot, die zal maar zoeken. Ik word die rets hier net op het thema. En ik toch denk nog wel dat het krijgt met verdijven hier. Oh god, wat ik bij raven zint. Het is me goed, hè? Dat Sjoerd een doos zoon binnen. Dat je hem net van die hele wie zonder slakken hebben. En als dat Woltza weer? Dan stopt ik hem eruit. Allebei, zo vier ik in. Schop mij er dan maar uit! Want ik val ik op vrouwen. Ja, ik hier het graag wat voorzichtiger vertellen willen. Maar als hij het sok dom praat, dan kan het net oors. Nou, schop dan hij. Doe dan. Hé, wat let hij? Die dochter het mijn vrouwje. Is het net verschrikkelijk? Nou, schop dan hij. Doch het en hij zocht mij neer. Dit is toch abnormaal? Dit is toch zeer natuurlijk? Maar een lekker potten is al maar op. Och man, waar zit die verstoon? Dat is gewoon racistisch. En ik mat nou ek op die lekker boord van Zels. Ja, prima. Is hij het één keer van de schande aan? Nou, hij hoeft mij de deur net uit de trap en ik ging zelfs wel. En ik kom net eerder weg. Als dat heit mij, accepteer het zoals ik ben. Lesbisch. Ja. Had hij dit verstaan? Ik ben lesbisch. Afgedekt je nog net voor? Ja, ik ga wel. Hast nou die zin? Ze is voortgaan. Oh, kies zo zo. Een man van de vrouw was toch wezen, toch? Er was stickers schreeuwen in die kranten. Opkomen van het dorp en van het milieu. En stikjes in die column. Oh, zo tolerant. Maar als die dochter lesbisch blijkt te werden, dan jagen ze dan gewoon de deur uit. De mensen moesten weten. Jessig. Lietse mansje. Dat best toch. Ik kind er wel veroordelen. Je bedoelt de dokters, die kind zijn willen van alles bedenken. Homoseksualiteit is net een ziekte. Wij zitten in hazes. Ze mij wel voor thuis komen. Dat is best. Maar net mijn vrouw. Nooit. Dat kind kon in mijn eigen dak net verneren. Is toch akkoord? En dit kan ik je wel vertellen. Zolang het stoot, maar jezelf net goed maken haast. Praat ik net met Cindy. En zolang wil ik net weer Mario op bed. Dus liefst maar op de bank.
Maar met hem had het hartstikke goed gaan. Het komt weer goed, die oude look weer bij. Absoluut. Huh? Dat is wel te hopen. Waar is Paken? Die is even bij de boot. Even bij de haven. En met tante Afke net eten. Zal ik haar rappen of sliept ze nog? Tante Afke is naar huis. Ze heeft gisteren ruzie gehad met opa. Maar dat ken het, want Paken is toch lief? Of net Heidi? Ja. Soms net, hè. Net altijd. Maar waarom had ze dan ruzie? Dat zijn grote mensenproblemen. Paken denkt over sommige dingen nog een keer oors als oren. Onze zoon? Waarom denkt Paken dan oors over? Over Malje die van Malje horen en Fralje die van Fralje horen. Is ook zo wat? Dat zijn de homo's. Hoe wist je dat nou? Nou ja. Het is juffen verteld en vrouwen binnen dan lesbisch. Vind je dat raar, Cynthia? Nee, dat geeft toch niet? Tante Afke, die is ik lesbisch. En dan wij ze net meer van Paken in een huis komen, omdat ze lesbisch is. Stom. Maar wat jou dat nou? Ik vind tante Afke lief. Maatje tante is ook lesbisch. Die heet Joke en we ben het samen mooi zien. En Maatje gaat er wel eens uit van huis. En dat is dan zo gezellig. Zij is leven. Ja, ze is leven, hè. Ik mag gaan. Is mooi, ik is mooi rijden. Ja. Nou, even, hè. Ja, oké. Wil je Cynthia naar school brengen? Ja, meneer. Zet hem op, ma'am. Ja. Haal je met brokje op. Nou, Cynthia, zal Paken deze even kietelen? Wat nou? Krijgt Paken geen tuutje? Nee, want ik vind dat stom. Oh, dat is echt wat. Hoe zat dat? Dan maken ze ruzie met tante Afke en daarom is ze voortkomen. Waarom had het Bennett weten? Lost dit wat op of zo? Ik weet wel, dat vindt homo's gek en vrouwen die lesbisch zijn ziek. Daarom is tante Afke voortkomen. En wat wist je van homo's? Het had dus juffen verteld. Maakt het niet uit wat de mens is. Het gaat erom wat ze dacht en hoe ze dacht. Hetzelfde maar negers dus zo. Dan moest het eerst bij goed mensen met tante Afke. Anders wil ik niet meer met Paken praten. En ik niet meer met Paken bjatsen. Dan wil ik Paken net meer als Paken. En Beppe brengt me naar school. Dat hoeft ik niet meer te dwaan. Nou, zullen we dat dan voort met waan? Of dan komt ik nog te weten. Zo lang word ik niet meer bij me bed. Dus liefst maar nog wat baan. Dan wil ik Paken net meer als Paken. Afke. Wat weet ik nou van homoseksualiteit? Dat weet je vroeger net. Tot wie de vroeger ik. Alleen in de meeste kamer doe ik net vooruit. Ik doe alle jaar volle stiekem maar. Maar een vrouw valt toch op een man? Net altijdheid. En straks betinkt net. En geen mens praat het die om. Maar het viel van binnenuit. En gaat dat net door? Nee, uit. Ik dorst het nooit te zezen. De meesken, het warp. Alleen de Beppe wist het.
Alleen in mijn haar koopt erover praten. Maar ja, Beb is net meer. Ik word je net kwijt. Wat dan als een boet om wennen. Ik ze mee best wel. Moest toch wat geduld met mij. Dat weer een mooi verhaal in de krant, hè, van die Redse Straatsma. Hoe Afke bedoel ik? Ja, joh, je kan wel schroeven, hè. Maar jammer dat de flikker is. Ja, jammer, hè. Hey. Homo, hè. Flikker is een schelder. Nou, dat zitten we net. Zeg man, het gaat er net om goed immen is. Het gaat er om waats immen is, hè. En dan kunnen we alle wel roepen van tolerantie, maar oh wee als het dichterbij komt. Skin-tolerantie, zo nemen ze dat. Wij moeten gewoon accepteren dat een mens kijk oors wijze kind. Oors als oren, bedoel ik. Nou, wat zei ik? Die Reds is hier alweer homo. Had ik toch altijd al zijn? Homo's roep ik van een kilometer afstand. Huh?